Tomke mansje altijd bleer. Tomke meiding krullend heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Tomke maakt pisje. Cornelia zal met Tomke en Romke naar het strand. Ze zet de tas met zwemgoed in de auto. Bist du als klaar, Tomke? Ja, ik ben klaar. Zo maar. Ik had mijn nieuwe zwembroek al aan. En met mijn t-shirt met de t van Tomke. Eerst nog even pisje, Tomke. En toe ik, Romke. We moeten nog een heel eind rijden naar de zee. Ik pis je wel in de tuin achter de beer. Ik hoeg net te pissen, Cornelia. Toch maar, Tomke. Die nieuwe zwembroek moet onderwijs net weer worden. Oké. Tomke gaat de hoes weer in. Bugh. Ik wil net pissen. In de gong stroffelt er haast Oh, oer een tas met zijn ammerke en skepke. oh, mijn ammeke. En Seefke, mijn jitter, die maakt ik mij naar het strand. Tomke draaft met zijn tas waarom naar de auto. Ja, On het huiske tinkt er net meer. Cornelia riet voort. Na een skofke draait ze de grote verkeersdiek op. wij gaan naar de zee. Wij gaan naar de zee. Ik doe kokken onder het huppakee. Oh, man, wat is het druk op het dik. Elke keer kon je wat van het strand gaan. Oh, of we maar net in de file komen. Na een skofke viel Tomke wat. Ik mag toch pissen. Hij schoot in het autoswoeltje heen en weer. Cornelia shot naar hem in haar spiegel. Wat is er rond, Tomke? Waarom wibbelt ze heen en weer? Maar soms pisje. Nee, her. Wel, dat is me goed, ik. Ik kan je net zomaar stilstaan op die grote verkeersdiek. En het benzinestation ben ik recht voorbij. Ik hoor net, Cornelia. Echt weer net, hè? Oh, dat is pech. Daar is alle file. Oh, dat wordt wachten, jongens. Ik hoop je dat het net zo lang wordt. Hey. Overal stenen auto's. Voor en achter en om beide kanten. Een famke zwaait met Tomke en Romke. Ze zwaaien weer om. Tomke schoot nog meer heen en weer. Was het echt pisje, Tomke? Has je dus net naar het huis geweest? Nee, sst. Ik ben het helemaal vergeten. Wat dit nou? Oh, dan was het maar in de broek pisje. Nee, dat wordt mijn eigen zwembroek weer. Oh, wat is nodig? Cornelia riet weer een eindje verder. Ze maakt goed om haar auto's in de file tinken. Romke wil Tomke graag helpen. Maar hoe? In Ian krijgt er een idee. Ja, Hij wiest naar de zwemtas van Tomke. wat zit erin? Nou, mijn skepke en mijn jitteke en mijn... Dat is het, Tomke. Kistvol in het jitterke pisje. In het jitterke. Dat mij vers net van Cornelia. Sst, niet, zei ze. Cornelia had het te druk met de file. Voor soms in de broek pisje. Nee, dat vind ik echt vies. Tomke helle de jitter uit de tas. Hij doet de broek een beetje del. En dan gaat het van... in het jitterke. Was de jitter wel goed vers, hoor je? Oh, gelukkig. De file is voorbij. Hé, hey, daar is weer een benzinepomp. Wacht je, daar riet ik er even heen. Cornelia zet de auto bij de huskesdel. Zodat de achterdoor riepen. Nou, kom ik uit, Tomke. Zo, daar, achter de deur daar, met dat mondje erop, daar is het pisje. Ik hoor niet meer, Cornelia. Hij had al in het jitterke pissen. Zie maar. In het jitterke? Ik moest zo nodig. En toen is maar onder erin en doe. Oh
Je binnen mij een mooi stel. Nou, maar gauw mij het jetterke naar het huisje daar, Tomke. Maar ik wil net meer te pissen. Nee, doe net. Maar het jetterke wel. Ja. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.